Deze weken maken de regering bekend dat de sportscholen helaas nog net iepen maaien. Wij hadden heel erg erop gerekend dat de boodschap zou zijn dat we per 1 juni weer aan de slag mochten. Uiteraard met inachtneming van alle regels. En dat ze ons pas op 1 september weer de toegang voor onze leden gunden, dat was wel een enorme teleurstelling. En dat het gewoon de mededeling was, 1 september, boem, en weer verder met andere sectoren. Dus dat vond ik wel lastig. Volle sportscholen hien echter al wel een plan om onder de 1,5 meter afstandsregels te voldoen. Nou, we hadden de zaal in zones verdeeld. En we hadden gezegd, oké, er kunnen 2 keer een groep mensen komen sporten van 1 uur. En dan daarna nemen we 3 kwartier de tijd. Dan gaan we met 2 man langs alle toestellen schoonmaken. En dan kunnen weer 2 groepen komen en dan weer schoonmaken. En zo probeer je dan een bijdrage aan te leveren aan het feit dat het virus niet verspreid wordt. En ook voor de groepslessen leidt er een plan klaar. Nou, eigenlijk is de regel een beetje van dat je ongeveer per 9 vierkante meter 1 deelnemer mag hebben. In plaats van dat je dan zegt, oké, weet je, er willen 30 mensen meedoen, maar we hebben maar plaats voor 20. Ja, dan doe je zo'n les gewoon 2 keer. En juist die drukte, want als het hier op maandagavond is of maandagmorgen of vrijdagochtend, ja, dan lopen hier af en toe 100 mensen rond die allemaal aan het sporten zijn en naar de sauna gaan en noem het allemaal maar op. Ja, dat hadden we helemaal ontregeld. En we hadden er gewoon voor gezorgd dat dat soort pieken gewoon niet meer konden gebeuren. Ja, nou, we zijn toevallig deze week weer begonnen, omdat we met de kinderen nu wel weer mogen sporten, zijn we met onze kinderlessen begonnen. Nou ja, er lag natuurlijk ook verzoek van de gemeente om kinderen het mee te laten doen die nog niet kunnen sporten bij hun sportvereniging. Dus daar gaan we volgende week ook actie op inzetten. Ja, en verder hebben we vanaf de eerste dag eigenlijk onze leden mochten ons gratis voedingsprogramma gebruiken, Body Support. We hebben alle mensen aangemeld bij Palestra en Happy Life Video Fit. En daarin kun je je eigen trainingsprogramma maken en kun je een filmpje van jezelf maken hoe je het doet. En dat kun je opsturen naar de trainer en die kan dan feedback geven. Mensen konden met Fit TV, kon iedereen gratis aan meedoen. Nou, nu is er ook bij ons wordt er een live les gegeven. Dus we hebben een programma waarin we 's ochtends en 's avonds een live les doen. En waarin mensen gewoon kunnen inloggen op een Facebook groep. En dan kunnen ze gewoon meedoen met een les die op dat moment echt wordt gegeven. Nou, we hebben 2 weken geleden bij alle leden in Noordoost-Friesland op 2000 adressen hebben we bosje tulpen afgeleverd met een fitnessganzenbord erbij. Ja, ik denk wel dat we ons best hebben gedaan om betrokken te blijven bij onze leden. En ik vind dat we ook heel veel lieve en sympathieke reacties hebben gehad van onze leden. Dat is echt heel hartverwarmend. Maar hoe ziet de komende periode er precies uit voor de sportscholen? Kijk, wij maken ons werk gewoon af zodat we op 1 juni open kunnen als dat mag. Als we per 1 september pas open mogen, dan heb je ook gewoon zakelijk gewoon een probleem. Want dan weet je helemaal niet of je überhaupt nog aan alle verplichtingen kan voldoen. Ja, want vanuit de regering word je dan geholpen met het betalen van salaris voor een gedeelte. Maar ja, daarmee houdt het op. Ja, de huur moet betaald, gas, water en licht moet betaald. En als er gewoon geen inkomsten zijn en er zijn wel heel veel kosten. Dan moet je wel heel goed met mensen, moeten mensen heel welwillend zijn om je te helpen om je bedrijf overeind te houden.